Vandaag is de ALS, PSMA en PLS patiënten- en naastendag. En op deze dag kunnen patiënten en naasten zich laten bijpraten over de stand van zaken van het onderzoek naar mogelijke oplossingen, maar ook over het verbeteren van de kwaliteit van zorg en leven. De dag bevat onder andere interactieve workshops en een informatiemarkt. En het is het moment om met elkaar bij te praten en lotgenotencontact op te bouwen. Plenaire deel van de patiënten- en naastendag net begonnen. En dokter Ruben van Eyck is nu aan het vertellen wat de stand van zaken is in het onderzoek naar mogelijke oplossingen voor ALS, PSMA en PLS. Kijk even mee. En dan wordt er dus geconcludeerd van nou, dit ziektebeloop zal wel vertraagd zijn. En dat is niet iets wat zeldzaam is, dat komt heel erg veel voor. Waarom is deze dag voor jullie als ALS-centrum zo belangrijk? Ik denk dat het met name belangrijk is, zeg maar, om in een gesprek te gaan met de patiënt. En ook, dit is eigenlijk de ideale mogelijkheid om aan de patiënt te laten zien wat wij nou precies doen. En dat eigenlijk zo concreet mogelijk proberen te maken. En voor ons is het ook heel erg belangrijk om feedback te krijgen. En ook, zeg maar, de vragen die vanuit het publiek komen, om die te inventariseren en te kijken van, kunnen we dat dan meenemen vervolgens in ons onderzoek. Gaan jullie ook opsplitsen om zoveel mogelijk workshops te kunnen bijwonen? De eerste sessie wel, dan gaan we inderdaad allebei een andere workshop doen. En de tweede sessie ging echt over de ziekte zelf. Dus toen wouden we het concentreren zodat we zoveel mogelijk informatie uit die ene workshop konden meenemen. Ik lees er veel over en ik vertel wel iets, maar ik vond het heel belangrijk dat het gezin vandaag ook toch wat nauwer betrokken raakt bij wat ik meemaak. Je kunt natuurlijk je hoofd onder de grond stoppen of je duikt erin en gaat ermee leven en kijken wat wel mogelijk is. Het was een hele bijzondere dag. Ik heb heel veel mensen gezien die tegen mij gezegd hebben, dit was een hele waardevolle dag voor ons. En ik moet zeggen, dat is echt wel iets waarvoor we het doen. De mensen die nog twijfelen om te komen, weet dat het echt een dag is waar je gewoon er mag zijn en waar niks van je verwacht wordt. Dat er genoeg informatie is voor je, maar dat er ook echt wel op alle niveaus contact te zoeken is. De ALS, PSMA en PLS patiënten- en naastendag zit er alweer op. Het was een dag vol emotie, maar ook met heel veel nieuwe informatie. Wil jij deze dag bijwonen of deelnemen aan een van de andere acties van Stichting ALS Nederland? Kijk dan op als.nl, want er is geen tijd te verliezen.